Zijn jullie er klaar voor? Wij zijn Sonic Wood. Het stroomde snel vol in de Nijmeegse muziekwinkel, die al snel aanvoelde als een zweterige concertzaal. Zelfs buiten bleven voorbijgangers massaal stilstaan bij het horen van de rauwe gitaren en stevige drums. Sonic Whip is een trio dat voor het grootste deel bestaat uit de broers Florian en Marijn, echte Nijmegenaren. Bassist Kevin komt uit Den Haag en vindt de samenwerking... Nee hoor, dat is superleuk. Ik ben ongelooflijk... Het is een eer eigenlijk, want ik kende deze gasten al, de muziek ook. En ik zit met Marijn op school en toen vroeg hij mij voor deze band. Ik was helemaal hyped. Het is alleen maar leuk en een mooie stad, dus ik mag niet klaar. Florian, er komt ook nog wat anders aan voor jullie. Vertel eens. Ja, we gaan in het begin volgend jaar gaan we optreden in Engeland. Er moeten nog data komen, maar we gaan lekker spelen daar. Ja, want ik heb begrepen, jullie worden op heel veel verschillende buitenlandse radiostations gedraaid. Vertel eens. Ja, dat klopt. Dat is eigenlijk een beetje overvallen. Want we hebben onze muziek toen eerst allemaal uitgebracht. Toen in Nederland viel het eigenlijk allemaal wel mee. Maar in Engeland en Amerika en dus allemaal radiostations, die hebben ons allemaal zitten draaien heel veel. Dus ja, we dachten van ja, dan moeten we wel die kant uit op een gegeven moment. En wie veel wil spelen, heeft ook veel muziek nodig. Nieuw werk is dan ook dichtbij. Ja, 26 oktober komt onze nieuwe single Spinning Around uit. Je kunt hem al pre-saven. Als het goed is hangen er posters door heel Nijmegen. En ja, er gaat nieuwe muziek aankomen en Spinning Around is de eerste single daarvan. Toch hoeven Nederlandse fans deze heren niet meteen te missen. Nou, aankomende donderdag spelen we in Staten in Utrecht. En volgende week zaterdag spelen we in Culemborg. En check vooral de socials. Ja. Check vooral onze socials, want als ze volgen ons op Instagram, op Facebook. En we spelen natuurlijk zoveel shows. Dan moet je op de hoogte blijven waar we spelen. En er komt nieuwe muziek aan.